In Galater 6 vers 7 sagt dat, urgent nicht, Gott laat sich nicht spotten, wat de mens zegt, wat hij ook arten. En stel terug mal, wil ik mijn vrouw mijn leven te wezen. Dan vang ik aan alle dags maar eens die dingen te arte doen, wat ik wil hij gleich te doen te ha. Mijn alarm is losgezet en hup ik op, dan zie ik eruit te schaffen. Zij is niet zo'n persoon, zij gleich een stukje te veel aan zijn bad. En dan nam ik de tijd en denk naar een fight en daar een beetje fight strekken, naar een regen strekken, naar een regen jacken, bloß zo'n ding wat mij werkelijk in een leven valt. Zo'n ding direct te haar. En ik deed Maya zo'n ding probeerde ik te haar te doen, want ik wil haar mijn leven wezen. Ik leg haar en ik wil dat haar ze zal weten dat ik haar leven deed. En dat ze nog lang niet voor ze deden trekken, met dem vangt ze aan. Maar ik wil haar leven. En dan, dat ik dat deed, dan vang ik aan te denken, oké, ik doe deze dingen, want die zijn mij makkelijk, van mij die doen worden. En dat is mijn weg van haar leven. En dan eenmaal zag ik dat aan. Zij merkt immer zo'n schijnend eten. Ze raadt immer. Ze heeft immer wat te doen. Niemals, weinig mal, dat zij wat stilzetten. Dan eenmaal word ik aan dat zij voelt zich zo geleefd wanneer ik haar deed helpen met de afwassen of met eten maken of zo wat. Dan eenmaal zag ik, wat van een grote lief die te mij had. Hij niemals zo aangezien dat zij immer een eind raadt, dat voor mij voor ons eten maken en dat zij immer een fan er in het huis heeft. Word ik maar eenmaal aan dat weer alles wanneer zij mij zo goed weer. Dat weer ding wat haar no life vallen deed. En Galater 6 vers 7 lees ik eerst al. Dat sagt urgent nicht, Gott laat sich nicht spotten. Wat een mens zeggen dat wordt hij arten. De meer wie lief even aan andere mensen, de meer wie ons anstrengen, om lief te wezen te andere mensen. Dat we werkelijk, niet bloß sterk om dag gaan en wat passiert, maar dat we werkelijk den zijn hebben, dat we willen ding doen wat andere mensen merkt wat we feilen. De dollar wie dat doen, de dollar waar we aan wel goed andere mensen aanstaan, dan vangen we aan den weg te checken, we zijn wat die te aanstaan, maar niet bloß dat. De werkelijkheid wie Gottes Leib erfahren. Gott laat sich nicht spotten. Wenn wir dort nicht glauben, dass wir ernten, was wir gesagt haben, das sagt er, wir sind in der Irrlehrbahn. Wir dürfen Gott verspotten. Das ist ein Gesetz, was nicht zu brechen geht. Also, wenn wir andere leben dann, wir haben alle ein Verlangen, gelebt zu sein, aber unsere wirkliche Erfüllung im Hort, die kommt nicht von, wenn andere uns leben, die kommt von, wenn wir die Leib widerreden. Und der Dollar wir uns anstrengen, zum andere leben, alle Tage, wir wollen ein Leben voll Leib haben, wir wollen andere merken, was wir feilen, wir wollen andere merken, so feilen, dass wir achten nicht, was wir rechnen nicht, was der Dollar, wir dort tun, der Dollar, wo wir anwollen, wo wir sein, wo andere sich anstrengen, um uns was wir merken, feilen, und wo Gott, was von ein Leib Gott wirklich zu uns hat. Wenn wir einrichtig Leib sehen, dann man einmal wo wir an. Oh, hier hat Gott das getan, wenn er mir so gut ist. Hat man nichts das was zu tun, aber wenn er mir so gut ist. Und dort hat Gott das getan, wenn er mir so gut ist. Und man einmal wo wir wirklich an, dass Gott in Gott ist, was kein Haus hat, wo kein Dollar in Raum hat, er ist bloß eine ganz völlige Liebe. Er ist eine ganz völlige Leib.
En de dollar, wo wir uns anstrengen, waren andere dat te wijzen. Dat is een eeuwig raad. Wat dat holt plus immer dollar en dollar aan. En wie worden dollar erveld en wie weten beter dat wel goed gaat als wie erkennen dollar. Wat van een lijf hij te ons heeft. En wenn hij zo'n lijf te ons heeft, jankert ons dat waar wieder rekenen. En dan reek wieder waar wieder. En dat draait plus immer bozer en bozer. En wie worden van eine lijf naar de andere erveld. En wie feilen wat God voor ons gedaan heeft. We kennen dat ervaren. Hoe goed God wirklich ons is. Aber dat brukt en zijn en aan arten. Dat brukt dat je zegt wat God hier op de wereld abgedaan heeft. Dat we zijn en we arten wat immer we eerst gezegd hebben. En dat dit een stootje, wanneer we zijn, dan is niet de nächste dag die te dragen. De nächste dag je nog niet te zijn dat we gezegd hebben. 2 dagen wieder je nog niet te zijn dat we gezegd hebben. Manchmal den 3. dag, dan pukst je kleine kleine blädertjes weer. Nu weet we, dat heeft wat geholpen dat we gezegd hebben. Maar dat dit dan nog Monaten, maar we anfangen te ernten. Aber wenn wir ernten, dann haben wir mehr so zu sein. Und so schafft das mit dem Leib. De Meier, wie doen even an allen Tag, die Leib zu sein, de grata en grata en grata, wat onze arnt. En de grata onze arnt, wat de Meier zo hebben te zijn. En de moutje waar we, de schaafje waar we, de gezonde waar we. En de Meier geloven hebben, de gelovenschap durch de Leib, zegt de Bibel, en ongeloven is het aanmerkelijk gaat te volgen. Also de Meier Leib even, en man wie eerst dat arten, de Meier zout hebben zum Leib even, en de Meier Leib wie ha, de leichte is dat geloven te ha, voor ding wat ons fehlt, en de Meier geloven wie ha, de Meier denkt ja wie beginnen in ons leven. En dat geeft een schijnend, veljet, geniegen een leven. En dat is wat Jezus meint, wanneer hij zei, ik zie je komen dat je leven ha en dat je dat een velje geniegen ha, dat je dat een volle leven ha. Also wel wie zo zijn, de leven zijn, einrichtig en arbeiten en niet meid worden. Nicht traurig worden, weil wir mutig wieder de Leib even, dat deze Welt een betere Welt is. Ram ons dat dat een betere Welt is, wenn dat we hier zijn.